ik naar Brazilië ging. En daar altijd schreef over zijn geboortestad in Limburg. Hij is er ook gestorven. In Brazilië. In de buurt van Rio de Janeiro. Ik zag altijd, als het zoiets is, pak iets op. Maak een kool en duw maar in de grond door. Antonius van Padua. Dat heeft hij geschreven in 1974, volgens mij. Nu kunnen ze me zeggen wat je wilt, maar ik hou me bij de heilige Antonius. En ik meen het is zo gek als bij de slachter. Vaste klanten worden altijd iets en de beste bediend. Nu had ik een van die dagen zo'n getuige juffrouw aan de deur. Ik had er al 3 keer weggeschikt. Verdomme, maar dit keer leed ik het ook binnen en ik bewonder de moord van die lui ergens wel. Als ze me gaan te vertellen hebben tenminste. Nu zag ze het beestje van de heilige Antonius op de show staan. En ze zag me de lelijk gezicht trekkend. Dat is toch afgoderij. Dan moet ik zeggen, dan wordt het toch echt giftig. Niet zo zeer vanwege de heilige Antonius, maar meer vanwege mijn pa. De heilige Antonius. Twijn, zeggen ze in Maastricht. Gewoonlijk. En daarom heb ik nog een grote waardering voor die heilige. Het is alsof ik mijn pa naam zijn. Ze keek me gewoon en zag beelden afgoderij. Ja, ze sloot mijn neus uit. En vroeg, heb je gaas in huis? Ja, zag ze, om te stoken en te koken. Nou, dan zal ik wel kunnen spelen op het beeld van mijn enkeleers op de Meijert. Maar, zag je bedachtzaam, die vond het gaas uit. Ze keek me gewoon en zag, ik kan wel spuwen op dat beeld. Maar niet omdat hij het gas uitgevonden heeft, maar vanwege die zwarte rok die hij aan heeft. Hij staat er verwijfd. Trouwens, hij was trouwens geen pater of zoiets. Nou, wat de lessen betrof had ze natuurlijk gelijk. Hij was een soort klerk. Aan de kerk verbonden. Lui, ik ben geboren en getogen in de Onze Lieve Vrouw parochie. En ik heb een goed respect voor al die goede figuren die uit die buurt voortkomen. Menkeleers, Piet de B, Piet de Bukken en denkelijk ook Veldelijke woenden daar. Menkeleers, daar woonden in de Heerstraat en dat is nu de Menkelenstraat, zag ik tegen hem. Maar er staat geen cent voor zijn naam. Gelukkig ook maar, zag de kring. Wat hebben die lui toch een Albert klaar op alles wat ze tegen hen zegt. En weten ze niks mee, dan is het een heilige geest in spreken. Die gaf nog een tas koffie en ze drukte me een pamfletje in de hand hoe de naam van Noah op stond. Mijn beste lui, ik begin te twijfelen aan mijn zaligheid. Toen dat tijd hadden zich enkel een klein groepje lui met een hele hoop beesten. En ik vroeg me af, hoe zal het in de toekomst zijn? Misschien was het vroeger toch in de kerk op de Patersbaan op de dag van de heilige Antonius eens in de week. Een kerk vol met lui. En we zongen maar allemaal, heilige Antonius, zo heilig en zo goed, die op de aard zoveel wonderen doet. Vergeef me maar, lui, dat ik een beetje ouderwets denk. Maar dat ik toch gehoord, af en toe, om die vergangen tijd terug te denken.